Nederlandse kabinet gevallen. PVV-leider Geert Wilders stort Den Haag in chaos, tenminste. Dat melden de media vandaag in Nederland. De leider van de PVV heeft de stekker uit de coalitie getrokken. En nu is er chaos en onzekerheid in Nederland. De fracties van de VVD, NSC en BBB houden spoedberaad. En Wilders heeft de stekker eruit getrokken omdat hij een strenger asielbeleid wilde afdwingen. Hij wilde handtekeningen van zijn coalitiepartners om ervoor te zorgen dat, zoals hij het had beloofd, het strengste asielbeleid dat er ooit geweest is in Nederland daadwerkelijk zou worden uitgevoerd onder deze regering. Maar die handtekeningen kwamen niet en toen heeft hij gezegd dat hij zo niet verder wil. Hij eiste een handtekening van zijn 3 coalitiegenoten en toen hij dat niet kreeg, stopte hij. En volgens sommige van zijn collega's is dat een roekeloze kamikaze-actie, zo zei de leider van de BBB. De leider van de VVV noemde het super onverantwoord en de leider van de NSC noemde het onbegrijpelijk. Er wordt nu overlegd wat er gaat gebeuren in Nederland. Het ligt voor de hand dat de ploeg van premier Dick Schoof aanblijft als demissionair kabinet tot er een nieuwe regering is gevormd. Wat het daadwerkelijk betekent voor de ministerploeg, de staatssecretaris waar wij mee te maken hebben, Solts Sabot, is dat hij demissionair is. Hij is aangesteld namens de PVV, de partij van